Ik heb een Sasse fluitje gemaakt. Online zag ik iemand in het midden van het land die een fluitje had gemaakt voor vrouwen die zich onveilig voelen. En ik dacht, weet je wat, ik heb zo'n printer staan, ik ga ook een fluitje maken. Het Sasse fluitje is een fluitje die gemaakt is van PLA, dus een gezond product eigenlijk, of geen gevaarlijk product, laat ik het zo zeggen. De dames die zich bedreigd voelen kunnen daarop blazen en die maakt dan een geluid van over de 120 decibel, zodat de omgeving attent wordt gemaakt door het fluitje. Het is echt een heel hoog geluid en dat is ook de bedoeling natuurlijk. Dat mensen gaan kijken, wat is er aan de hand, waar gebeurt hier iets. Het klinkt misschien wat gek, maar Dirk hoopt dat de fluitjes maanden blijven liggen op de uitdeelpunten. Want dat zou betekenen dat het probleem minder groot is in Sas van Gent. Toch zit er nog een andere gedachte achter. Maar de bedoeling achter dit verhaal is dat ook andere mensen zeggen van, weet je wat, dat is zo'n leuk idee. Ik ga het ook bij mij doen en zodat het als een olievlek over Nederland gaat. En het maken van die fluitjes is niet op 1 dag gebeurd. Eén fluitje, als je dus per stuk zou afdrukken, is rond de 22 minuten. Ja, en hoeveel heb je er gemaakt? Bijna 200. Ja, dan weet ik zeker dat er een voorraadje is. En net wat we net zeiden, ik hoop dat die voorraad heel lang blijft liggen. Maar dan hebben we sowieso een voorraad, als mensen er wel om komen, dat ze er ook zijn. De keuze van de kleur, oranje in dit geval, is zeer bewust gekozen. Hij moet opvallen, dus als je een bruine zou maken en je zou in een bruine tas een bruin fluitje neerleggen, dat valt natuurlijk niet op. Dus ik heb gekozen voor een mooie felle kleur. Als hij in de tas ligt, of als ze een koord aan maken in omhaal, dat hij ook direct zichtbaar is waar ze pakken moeten.